Komt er rook uit de pijp van die mooie Pieterskerk? Is het zwarte, is het witte, hoe lang hebben ze nog werk? Benedictus, Benedictus, waarom nu al AOW? U kunt net als Henkie Wijngaard vast nog vele jaren mee. Gaat u ons nu toch verlaten? Geeft u nu al reeds de geest? Stond uw werk in kinderschoenen? Is alles echt voor niets geweest? Namens alle aardse schapen wilt u niet uw keus herzien? Laat als echte Duitse herder nog eens flink uw tanden zien. Komt er rook uit de pijp van die mooie Pieterskerk? Is het zwarte, is het witte, hoe lang hebben ze nog werk? Benedictus, Benedictus, waarom nu al AOW? U kunt net als Henkie Wijngaard vast nog vele jaren mee. Gelijkgeslachtelijke liefde viel u zo ontzettend zwaar, maar vader, keer ze niet de rug toe, want dan zijn de rapen gaar. In de ogen van de hoogste zijn wij allen toch gelijk. Gaf u dat dan geen voldoening op misschien een andere kijk? Nou, daar gaat hij weer hoor. Komt er rook uit de pijp van die mooie Pieterskerk? Is het zwarte, is het witte, hoe lang hebben ze nog werk? Benedictus, Benedictus, waarom nu al AOW? U kunt net als Henkie Wijngaard vast nog vele jaren mee. Misschien zit er nog wat ruimte in het hemels CAO. En dus maakt u zich geen zorgen en denkt, het is toch prima zo. Er zijn vrouwelijke ministers, heeft u daar nooit aan gedacht? Om te kiezen voor Maria, dus de vrouwen aan de macht. Komt er rook uit de pijp van die mooie Pieterskerk? Is het zwarte, is het witte, hoe lang hebben ze nog werk? Benedictus, Benedictus, waarom nu al AOW? U kunt net als Henkie Wijngaard, Willem van Omroep Friesland, vast nog vele jaren mee.